Hallo, hallo, hallo. Daar zijn we eventjes bezig tuin te filmen. Heel leuk is dit te zien van deze kant uit. Hoe mooi is dit. Gaat zo naar beneden. Helemaal naar beneden gaat hij. Helemaal naar beneden gaat hij. Kijk eens zo. Een mooie boom daar. Zo. Hier hebben we Sim. Sim uit Suriname. Waar is mijn hand? Hier. Sim. Sim heb ik zaadjes uit Suriname gehad, hier ook. Ze groeit. Kijk eens. Dat is Sim. Nou, zo een beetje naar binnen kijken hoe het is geworden. Afrikaantjes hier. Mooi. Afrikaantjes. De zon schijnt zo mooi in de tuin. En dan kijken we even zo. Ja. Vandaag hebben we beter beeld. Ja. Je ziet duidelijk hoe de plantjes zich ontwikkelen. Heel mooi zijn ze geworden. Dit is courgette plantjes, selderie of soepgroenten noemt men dit. Soepgroenten. Hier heb je zonnebloem. Dit is ook leuk. Een mooi figuurtje gemaakt van deze planten. Heel mooi geworden. Gaan we even kijken waar het hier is. Dat is even zo. Nou, kijken of ik hem in beeld kan brengen. Mooi hè? Lief vogel. Mooie vogel. En de eitjes ook nog. Slaapt hier. Hier dan courgettes. Courgette. Gladiolenbollen hadden we geplant. Die komen ook al op. Overal. Zie je die plantjes nou? Hier. Deze bloemen nog. Hoe ze heten weet ik zelf niet. Maar ja. Ze zijn er. Dit zijn ook die leuke plantjes. Kijk eens. Hier. Deze. Die. Dat zijn kleine mooie plantjes. Die komen al op. Dan staan we even zo te kijken. Wat zien wij? Een leuk terras. Ah ja. Om te zitten. Hebben we ook iets bedacht. Mooi paadje. Ja. Je kan zo met een rolstoel, met een buggy hier lopen. Deze moet nog bekleed worden met houtsnippers. Of iets anders. Binnenkort is dat ook een feit. Hopen we.
Hier zijn de rozen in bloei. Wauw. Rozen in bloei. Heel mooi. Elke keer loop ik even langs deze mooie roos. Kijk eens hoe mooi hij eruit ziet. Hoe prachtig hij niet is. Iedereen die jarig is, voor hun bestem ik deze mooie roos. Die is toch prachtig. Kijk eens, die zwaait ook naar jullie toe. Kijk eens, wat mooi. Wat mooi is hij. Oh, kijk eens. Met zoenlippen erbij. Echt een mooi bloem. Mooi. Dan kijken we aan die kant zo'n beetje. Dat is heel prachtig geworden. Kijk eens. Dat zijn weer al die rozen. Prachtig geworden. Hier zie je. Even zo naar beneden kijken wat voor plantjes deze plantjes zijn. Iemand moet het herkennen. Ik weet niet wat het is. Maar het zijn gewoon bloemen. Kijk. Het zijn bloemen. Allemaal bloemen. Hier. Kijk. Dit zijn die bloembollen. Bloembollen weer. Bloembollen. Overal zie je van die bloembollen ook. Prachtig. Dan lopen we even verder. Kijken we naar de andere kant. Dan heb je hier weer sim. Sim groeit hier. Deze bloemetjes komen al op. Dit zijn ook. Kijk eens. Zo zijn er heel veel van die bloemen. Zie je ook een zonnebloem daar. Zie je zonnebloem. Ja, zonnebloem. Hier ook. Kijk, selderie. Selderie. Courgettes had ik al gewezen. Daar zijn die courgettes. Die groeien mooi. Dat zijn die courgettes. Zonnebloem zie je hier ook. Ja, zonnebloem. Nou, ziet er aardig goed uit hoor. Lopen we even langs. Zo. Draaien we om. Wat vinden we hier? Kijk eens deze plant. Zo ziet hij eruit. Een beetje. Hier. Weer een sim. Kijk eens. Hier. Daar gaan we. Hier met roos, roos, roos. Roos. Dan zie je daar nog die plantjes. En naast een courgette. Courgette, courgette, kijk eens. Courgette daar. Ze zijn mooi geworden. En dan hier. Die mais. Mais. En deze bloemen komen ook al op. Rozen. Deze komen mooi op. Oh, mijn todo. Die vergeet ik vandaag niet. Vandaag gaan we dit even zo doen. Zo doen. Even kijken wat hij vandaag doet. Kijk eens. Ja, todo.
snel een tuinlampje gemaakt met vaccinelamp. Vaccine olielampjes zijn dat. Heel netjes in elkaar gezet. Hiermee maak je hem open. Zo maak je hem open. Je gaat erin. Haal je vaccinelampje. Oeps. Sluiten. De constructie ervan is heel makkelijk. Kijk eens, gaatjes. Overal heb je gaatjes. Zo. Zie je gaatjes gewoon. Overal. En dan het dopje. Hier. Hier. Het dopje vastschroeven. Klaar. Gebruik wel eentje van 1,5 liter. Die gaat het langste mee. En het is sterk. Ja, een plaatsje waar je lekker kan zitten. Relaxen. Zo. Een paar tonnen. Regentonnen. Waar er water in zit. Oh, kijk eens. Gaan we hier lopen. Mest. Regenton met water. En dan kijken we naar de aardappelen hier aan deze kant. Zie je aardappelen groeien met bloemen. Met bloemen. Ja. Dat zijn de aardappelen. Hier zijn de aardappelen. Ik zie plotseling mijn silhouet hier ook nog. Zo. Nou, zo gaan we even langs. En dan draaien we om. Oh, wat ik heb gemist, ga ik even teruglopen. Hier zijn die rozen. Echt mooie rozen zijn dat. Kijk eens, kijk eens. Het ruikt zo lekker. Prachtige rozen, prachtige rozen. Prachtige rozen. Ondanks het weer van gisteren staan ze nog overeind, hè? Alles staat nog overeind. Kijk eens daar. Daar heb je. Even kijken wat ik daar heb. Voilà. Voilà. Kijk eens. Lontjes daar. Zonnebloem. Zonnebloem daar aan die kant. Zo, nee, ik heb iets gemist. Gaan we even kijken naar hoe de zaadjes worden gestrooid hier. Zaadjes. En dan heb je heel veel van die kleine bloemetjes. Hier hebben we die plantjes. Hier. Alles staat in bloei. Alles staat in bloei, kijk eens. En dan daarboven. Ja, mooi. Daar staat alles in bloei. Kijk eens. Heel mooi in bloei. Alles staat in bloei. Dan sta je hier. Kijk je zo, dat stoeltje. Oh. Zo uitnodigend. Oh, wat leuk als dit gevuld zou zijn.
met houtsnipper, dan zou het helemaal origineel zijn. Helemaal origineel. Goed zo. Dan gaan we even verder zo. Kijken we naar de kersenboom. Kerstboom. Kijk eens, daar zijn de kersenbomen. Ah, je kan hem zo aanraken. Zo kan je hem aanraken, kijk eens. Zo. Dan hebben we dit nog. Deze rozen zijn overal dahlia's. Dahlia's, dahlia's. Aan die kant dahlia's. Dahlia's komen al op. Kijk eens aan die kant dahlia. Deze dahlia's erbij. Kijk, dahlia's. Overal zijn er dahlia's die al opkomen. Oeh. Kijk eens. Zo. Zie je dat die tuin zo loopt naar buiten toe. Deze boompjes. En dan zien we een courgette daar nog steeds nog. Met bloembollen, bloembollen, bloembollen. Heel mooi, heel mooi, heel mooi. Stoppen bij deze. Dank u wel, dank u wel, dank u wel. Ik zal het toch wel in beeld brengen hoe deze tuin zich ontwikkelt. Bedankt.